Nog een keer gefeliciteerd dus. Bedankt burgemeester, bedankt. Goed zo. In Frense Terradiel krijgt Haaien van der Pol het certificaat in het Finesleen hoe lange. Het is net alleen nog bijzonder voor hem, maar ik van burgemeester Eduard van Zuilen. Ik ben inderdaad een Groninger, zoals al gezegd, althans bijna Groninger, 20 jaar. Het is de eerste keer, vermoedelijk ook de laatste, maar het is wel heel bijzonder om dat een keer te doen. Van der Pol vond het leerpaai sneut een midden op zijn eigen loon. Hij wil aan de gang met jarjen, maar koert net lid om even naar Aaien te speuren. De kriebeltjes gaan toch, ik denk met me even in het lontje in. En ik ren een slaagje over en toen vond ik een aike. En als er een aike, als je dat vindt, dan gaat er altijd nog heel zo trooie heen. Dus blij ben je dan. Het gezicht, als er een aike in het nestje ligt, dat vind je heel mooi. De maai van Justeraan heeft meer zacht worden naar leerpaaien, hoors driegt er een boete. Nou, zwaar, maar nog wel. Hoe de taak om hier komt naar het ijzieken is nog net duidelijk. Mogelijk dat het eiken van der Pol dus een van de allerlaatste eerwest had, die het vallen onder de Friese traditie van het leerpaaisiekje. Dat zou ook, hè? Dat zou heel bijzonder wezen, maar aan de ene kant hoop ik dat net. Ik hoop eigenlijk wel dat voor de echte ijziekers de traditie wel teruggaat. Ja? Dat is, want anders worden de tradities haast al hier houden ze erop. Dat is met scootjes, dat vind ik mooi, keertsen is mooi, ijzieken is mooi. Ja, het jet bij Friesland.